Hoi hoi, ik ben Peter. Ik ben ondernemer en eigenaar van Café Gogi. Naast Café Gogi heb ik meerdere ondernemingen. Ik ben eigenaar van Gombe, de Korean barbecue restaurant. En ik ben de franchise-nemer van de Yo-Yo Versti Bar. Café Gogi, dit is een nieuw concept. Het bestaat nog niet in Nederland. Wat we hier verkopen is de Korean Egg Toast en de Japanse Fluffy Pancakes. Hoe zijn we op het concept gekomen? Ik ben in 2024 met mijn vrouw in Hongkong geweest. Terwijl we naar Hongkong zijn geweest, zijn we ook in Japan geweest. En de Korean Egg Toast die hebben we daar voor het eerst gegeten. En de Japanse pancakes die hebben wij in Japan gegeten. En dat waren onze twee meest favoriete gerechten van de hele vakantie. En die hebben we eigenlijk bij elkaar gebracht. Ja, hoe zijn we bij Eatcart gekomen? In 2021, als het goed is, ben ik naar Den Bosch, zijn ze volgens mij gevestigd als ik het goed heb. Ben ik gereden. Toen heb ik voor het eerst van Eatcart gehoord. Volgens mij waren ze toen nog best nieuw, dus we waren best vroeg met Eatcart. Want eigenlijk heel veel providers, reserveringssystemen, etc. waarbij wij in contact kwamen, die kenden Eatcart niet destijds. Ja, eigenlijk heel koud zijn we gewoon in gesprek gegaan daar. We werden ontvangen door Wing. Die heeft ons een beetje uitgelegd wat Eatcart is, wat het inhoudt, hoe het systeem werkt. En sindsdien zit ik met alle drie de zaken zitten wij bij Eatcart. Wat is het handige aan Eatcart? Het is een systeem wat door iedereen gebruikt kan worden. Het is handig, het is simpel, overzichtelijk. Je hoeft je personeel eigenlijk bijna geen uitleg te geven over het systeem. Want ja, ik zeg altijd, zelfs een kind moet weten hoe het werkt eigenlijk. Alles is heel gebruiksvriendelijk en het handige is, alles is met elkaar gekoppeld. De reserveringssysteem, tot aan je ordersysteem, tot aan je kassa, tot aan al je administratie. Dat zit allemaal gewoon in één systeem. Waardoor je ook aan het einde van de maand in één knop alles uit kan draaien. En dat maakt het dus zo ja, makkelijk voor ons. En waarom wij altijd dus voor Eatcart kiezen. Handig is aan Eatcart wat wij hier vooral toepassen. Het is nog redelijk nieuw. We merken toch dat niet heel veel cafés, restaurants de automatische betaling toepassen. Dat op het moment dat gasten bestellen, dat ze ook gelijk kunnen afrekenen in de zaak. Dat maakt het handig. Bijvoorbeeld hier werken we met de QR aan tafel. De gasten bestellen zelf een eten en drinken. En aan het einde moeten ze gewoon afrekenen. Als ze niet hebben afgerekend, dan komt de order ook niet door. Dus eigenlijk weet je altijd dat de bestelling al afgerekend is. Waardoor de doorstroom ook veel sneller gaat. Want je hoeft niet nog achteraf te checken of de gasten hebben afgerekend. Of nog bij hun langs gaan om überhaupt af te rekenen. Dus je hebt in principe ook een personeel minder. Trek je toch een bepaalde doelgroep. En de doelgroep die is die gebruiken allemaal mobiel. Dus ze zijn ook mobiel en ze weten ook hoe het werkt. Soms krijg je ook bij oudere mensen en ja, die weten niet hoe het werkt met de telefoon bestellen. Dat is gewoon iets te nieuw voor hun. Daarvoor hebben we natuurlijk onze scherm. Daar kunnen zij gewoon op bestellen. En daarmee ondersteunen we ook. We hebben ook natuurlijk dat ze via de kassa kunnen bestellen. En daarmee maakt het ook makkelijk voor ons. Kijk, in principe 80% bestelt via de QR-bestelsysteem. En 20% of bestelt via de kassa of via onze bestelscherm. En eigenlijk voor beide is het geen probleem. En ook in de piekmomenten is dat prima te overzien. Ja, we zijn net 1,5 maand open. We zijn heel blij met hoe het gaat. Ik hoop dat er meerdere mensen kennis kunnen en mogen komen maken met Gogi. Iedereen is van harte welkom en we hopen jullie hier te mogen ontvangen.